Hey Willem, wie zat er met Alfredje? Waarom binnen er altijd mensen die altijd alles dwarren? Nou, in principe kan Els meestal wel, maar de ene dwart gewoon wat meer als de oor. Maar hoe dat kan? Geen idee. Welkom bij bureau Chill. Hier zie ik bij comment hier alles voor je uit. Op zoek naar een nieuw avontuur. En let dat nou toevallig het thema wezen van deze week. Avontuur. Ja, want daar hast er wel van toch om die grenzen wat te verliezen. Zekers. En ik ben ook wel benijd wat het allemaal mij doet. Ja, nou, dit wel op onderzoek in. Dit is Wieger Hoekstra uit Brugge. Hij is freerunner en zijn schenk is net benauwd. En ik krijg hier het les van hem. Nou, dit is een sprong. Ja, dat is een beste sprong. Ja, wat vies ervan? Aan de ene kant was het zoist wel spannend. Ja, Maar aan de andere kant, ik moet weer van... Het kan wel. de beste sa, hè? Het kan wel. Nou zag ik die jongens hier achter mij alle supercoole dingen doen, maar wat er met haar lief gebeurt aan de binnenkant, dat weet ik eigenlijk net. En gelukkig steek je mij vrij en die weet het allemaal. Nou, spannende dingen die ze doen, dan gaat eigenlijk in overlevingsbrein aan. En die zorgt ervoor dat ze adrenaline en cortisol aanmaken. Ja. En dat zorgt ervoor dat die spieren meer ontspannen. Die pupillen die verwijderen een beetje, die hartslag die omheen is vaak het heter ademing. Ja? Daarop komt die lief eigenlijk op alert, dat ze dan beter op een gevaar reageren kan. Ik denk dat het de klevel is. Ik denk dat ik... Zal ik die hier vallen op mijn salto? Mooi salto. Ja? Ja, toch even snel. Ja, even visualiseren. Oké, daar begin ik. Ik vind in Wol dat mijn hartslag wat hoger is. En ik voel ook wel wat spanning in mijn lijf. Kom op Willem, let's go. Ja, mooi. Oh nee. Maar op zich... Hey, Wat voor de het? rest? Zo is team het? slagen, hè? Ja? Ja, zeker. Wie kreeg bij die ene sprong door de grote gat heen en toen Ja. viel ik wel aardig om mezelf. Ik dacht, dit is wel een beste sprong. Maar Ja. hoe is het dan om als er zo'n enge sprong hast? Nou ja, het is natuurlijk goed dat staan op zo'n sprong zit en dat dan juist iets doet met die lief. Maar soms heb ik een sprong waar ik dan nog steeds nerveus. Ik heb gewoon eigenlijk hele gezonde spanning. Dus dan ben ik soms ook wel eens in bed en dan ben ik alleen maar aan het visualiseren van hoe maak ik het dan, doe ik het en dat soort dingetjes. Dan haak ik die sprong eigenlijk in mijn holle al duizenden keer die en dan blijft het moment dat ik het begin was. Ja. Dan keer het goed en dan is het haast helemaal die Die euforie ontlading. en Ja, ontlading. heerlijk. Dat vind ik geweldig. Dat is hem. Oké, en heeft nog tips voor mensen die hele spannende dingen misschien wel dwangwetten? Even lang uitademen is altijd even een goed idee, omdat maar spanning zit in ademhaling vaak heel erg heeg. Ja. En een goede truc is om die voeten te vullen. Oké. Dus, ja. En als die voeten goed vult, dan zakken ze weer wat meer in die leef. Ja, even geaard steen. Ja. Poortjes op een groen. Poortjes op een groen. Poortjes op een groen, dat is eigenlijk wel een mooie uitspraak. Ja, heel dat is- goed. Ja. Oh, Ja, mooi. Mooi sprong. Laatste, kom op, landen, hè? Ja, ik doe het best. Oh, mooi. Nou, hey. Keurig, hè? Vet. Ik vind dat het goed in haast, jongen. Dankjewel vriend. Keurig. Dankjewel. oké Willem, conclusie. Wat gebeurt er met die lief op het moment dat ze wat spannend zwam is? Nou, ik moet zeggen, toen ik van het morken naar de baan sprong, toen zit ik wel vol in de holle. Maar ik hier er wel genoeg vertrouwen in. Wie hier zijn, als het gewoon vaker nog in een holle denkt van het lukt, manifesteren, is het lukt. Mooi, want dat zijn vrij rijk. Dus dat is een... Manifesteren? Nee, maar wel, dat is een plan meidje mis. Van dit keer ik dan en dan komt het goed. Was het nou dat wij het oors voor die uitziekje, liet het dan vooral weten. Mail het even naar chill@omroepfriesland.nl en dan zien we je weer op het bureau. Tot de volgende keer. Doeg! Box, ik ben echt trots op jou. Is dat Goed zo? weer. Ja, Dat is ik voor het eerst. ik vond het echt knap. Zijn helemaal naar die baan.